Een hele goeie joen en welkom bij deze speciale editie van Clipcar Plus. Christ mij Clipcar Plus op deze tweede Christdag. We hebben een heel mooi programma voor jou in petto met al je muziek. Het bad hier al hier achter mij in poppodium Romein. Wat de correct al hier aan is, dat weet ik net echt. Dat ontdek ik wel als ik dadelijk naar binnen ga. Ik weet in elk geval dat Triality hier speelt. En die hebben we speciaal hiervoor een Christnummer maken. En dat heet Christdream. Buiten is de stilte vallen, de winter skittert uit alle macht. Een witte vrat als in een merken en het lood dat stiet op zacht. In een hoes baant het hutvuur, zegt jong ik huis liefd, voor dat misschien sissen, dat het goed met mij gaat. Nou mijn Christ, dan mis ik die het meeste. In elke nacht trim ik die dichterbij. Maar die hens om mij heen, houdt mij vast in die het in het dood is mij nog triste. Ik mis die zaak in een Christiet, het allermeeste. Moeten we de skaan een kwartier, de zin draait al aardig bij. Joet ken ik een dag de stad in, en ik stek mijzelf in mij. Krijst valt uit op een terraske, in de vierde klinkt huis lied. Geef me vreugde, zussen, dat het goed met mij gaat. Zing net om Christ, want dan mis ik die het meeste. In elke nacht trim ik die dichterbij. Maar die hens om mij heen, houdt mij vast in die het. Alleen het dood is mij nog triste. Ik mis die zaak in een Christiet, het allerminste. Trok mighty, trok schimmer, de tijd wordt als een storm in de jij. Of kop in de wind, jong ik huizen lied. Ik door de noten zezen, jij door de noten zezen. Dat het goed met mij gaat. Maar als mijn Christ dan mis ik die het meeste. In elke nacht trim ik die dichterbij. Maar die hens om mij heen, houdt mij vast in die het. Alleen het dood is mij nog triste. Ik mis deze in een Christiet, het allermeeste. Het allermeeste. Hoe is het noem ik daar staan kan? Robert Dorren, die zat toevallig bij mij op school. En dacht dan leuk, daar moeten we eens een keer wat mee samenwerken. En onze moeder, die kan hele mooie Friese teksten schrijven. Dus ja, het is eigenlijk heel dicht bij ons gebleven. En we hadden zelf al een tijdje een thema in ons hoofd. En dat is zo heel mooi eigenlijk binnen het familie eigenlijk tot stand gekomen. Wat betekent Christ van je? Nou, het samen zijn en liefde en warmte en familie,
voornamelijk. Lekker eten. En ja, dat wel. Echt het samen zijn en met je familie en de mensen wie je houdt. Dat is toch wel echt kerst. Ik vind Christ wel mooi, maar ik ben ook altijd wel heel blij dat het weer aan is. Dat is weer tot de orde van de dijkkerst. Waarom? Het is toch gezellig? Het is gezellig, maar dan is het op een gegeven moment haast al genoeg zitten en dan haast genoeg eten. Dan moest weer bewegen en dan moest weer wat oren dingen doen en dan gaan we weer op naar Varrier. Hè? Dat is de officieel ik bedoeld. De heidense traditie nog wij. Hè? Dat is dan de voorbode van de dagen langer worden. Waar gaat het noemen hoor? Nou, het gaat over de crisis. Wij werden vregen erop Bianca om iets op die crisis te doen. En dan zijn we al eens een keer iets alternatiefs doen. En het is momenteel crisis dus. Dus we denken van wij maken een noemen dus hoe de crisis. En in dit geval de crisisman, die had dus niks meer. Zijn centen binnenop en hij had Rudolf zijn rendier al verkocht. En de slieden met de steenlid, het hout is op en de kachel is uit. Dus het is alle je crisis bij de beste man. Vandaar de Belsliede Blues. Vandaar de Belsliede Blues. Ik ga de Belsliede Blues trainer in een majoordwang. Ik ga de Belsliede Blues trainer in een majoordwang. Het is een fijne tijd, sliet je de Belsliede al zo lang. Ik maak die nog, oh ja, na al die jaren vol steenlitten. Ik maak die nou mijn slieden, na al die jaren vol steenlitten. Die zat de schengen mij onthet, ik zal die neer vergeten. Het is crisis en zo, dat ik nou op de zitten ben. Ik ga geen reden zijn meer, nee. Het is crisis en zo, dat ik nou op de zitten ben. Rudolf had ik al verkocht, het bier weer geen verzin. Ja, solo. Op en de kachel gaat uit. Ik krijg het zuiver op koud. Ja, ik krijg het zuiver op koud. Ik ga de Belsliede Blues en winter worden mij te lang. Ik ga de Belsliede Blues trainer in mij uit bang. Ik ga de Belsliede Blues trainer in mij uit bang. Ik zie bij een jongeres die het jeder van jullie ook al te zien weer in dit programma. Maar nou had ze een orenrol, want nou is ze namelijk jongeres van de band Soldada, Maaike Sietsma. Wat haast Thomas Christ? Kerst is voor mij vooral gezelligheid en bij familie zijn en bij vrienden zijn. Ja, echt gezelligheid. Nog heel even wat over Soldada, over dit Christnoemer. Wat betekent dit noemen voor jou? Terugdenken aan onze reis in Zuid-Afrika. Het vertelt eigenlijk min of meer dat we daar hele lieve kleine jongetjes zagen. En het gaat eigenlijk een beetje over het kerst daar. En is dit nou kerst? En, dus ja, altijd als ik het zing moet ik wel weer terugdenken aan de reis naar Zuid-Afrika. Het is op een Monday. We staan op iets aan van een oorlogsgebied. Mijn hozen van plastic. De Rijn op een groen, niet oors als verlies. Fjouwe regen, joggen wat mij.
het paradies. Ze hebben geen toos, maar sjorre stoms en fine geluk. Ze hebben geen weeske, de zinnen die baant een hoen in de soes. Fjouwe regen leidt je naar je. Twee jonkjes, Safir van Hoed. Sabir, Sakor, Sabir. Is dit Gries? Sabir, Sakor, Sabir. Is dit Gries? Het volk wordt nog drokker. Wij spelen mij zo, de meesken binnenblied. De band vol is jongen, ze springen op een bel, ze doen je varuit. Toen ze negen, flonker je jocht. Famkes en jonkjes, jongen op jacht. Sabit, Sakor, Sabit. Is dit Gries? Sabit, Sakor, Sabit. Is dit Gries? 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 Yeah. Is dit Gries? Is dit Gries? Is dit Gries? Is dit Gries? Yeah. Is dit Gries? Is dit Gries? Is dit Gries? Nou, ik ben hier bij de creatie van een caterpillar noemen, staat het lieket. Tenminste, making of. Ja, wat ben je eigenlijk ontwan? We zijn lekker aan het improviseren. Ik heb een heel apart verhaal over je jet. En het had een meidje mij een Christherinnering. Iets ging net helemaal goed. Kun je toch vertellen wat er precies gebeurde? Nou, toen wij vroeger nog thuis waren, machinaal, toen hadden wij de traditie om naar Marmekoor te gourmetten. Of nee, hoe heet het? Maar die bakjes... Fondue? Nee, maar die bakjes... ja, gourmetten, maar spiritus erin. En dat stie alle keurig op tafel. En toen zagen wij het al gebeuren dat er uit één bakje een hele bel lekte zo de tafel heen. Op een plastic christenkleed. Wit met groene bledjes en zo erop. Nou, dat heb je dan vol met spiritus dien. Zo'n vlam op tafel, zo'n vlam op tafel. Toen had ze van, we moeten de tafel eruit tillen, we moeten de tafel eruit tillen. En toen hebben wij doeken gepakt en die hebben we erin gegooid en toen werd hij niet eruit. Het nummer dat je hem jong spelen, daar zit eigenlijk niet gek in. Het is zelfs een van de gevoeligste nummers die je jong spelen worden. Waar gaat het hoor? Het nummer gaat over pine en net meer weten hoe je vooruit gaan moet. Dat je in wezen stilstaan. Maar er is altijd een lichtpunt in het leven. Dus wat je ik mooi maakt zie, dat kan je eigen spiegelbeeld wezen. Dat kan een vriend, een vriendin wezen die in wat je ziet. Maar pine kan weer roer gaan. En het gewoon maar vooruit gaan te krijgen. En optimisme. Donkere wolken boven dij, blauwe hingen gaan net voorbij. Vooruit is wat het moet. Maar hoe maakt dat? Tjustere dagen, daar bist keer. Soere ruinen tot sassé, het biedt in die hoed.
raast heel lood om een jachtje in het donker, een beken in een storm, een wal om te lezen. Pijnlijke stekken in dien lief, kramp in dien voeten skonken stief. Vooruit is wat het mat, maar hoe door staat. Tjustere dagen do bist keer, wost vooruit, maar kist net meer. Die kracht trekt het woord en die moed geht mooi. Waar is licht in het donker, het beken in de nacht, die bed om in te lezen. Ik ben er vaardij, ik steen vaardij, doe leun maar op mij. Ik steen vaardij, ik ben er vaardij. Ik steen vaardij, doe leun maar op mij. Ik steen vaardij, ben die licht in het donker, die beken in de storm, die wal om te lezen. En van Caterpillar gaan we naar Adrie de Boer. Waar kent hem net? Hij is al jarenlang dwanden als muzikant in de Friese muziekscene. En ik net voor het eerst met Kriesveskes dwanden. Of wel? Nee. Dat is het tweede project. De oor is al, denk ik, 8 jaar oud. In CD De Warmte van december. En dat is mijn laatste Kriest-project West. En nou deze, ja. En had je nou speciaal weer voor opnieuw noemen skreun? Ja, de vraag wie om erom uit te dwan. En toen ben ik al ren door de heide, heb ik een vest maken. Dat jij hem haast dus. En dat is heel beeldziend. Wat had je zelfs met Kriest? Ja, gezellig iets. Gezellig thuiswezen, zo nog wat optreden. En net de volle gekkering, rustig aan. Kreen oer de Lepuster heide, twareien mijn publiek. De sneeuw valt op haar beiden, een merk is gelijk. In mijn holle een hefeske, oer wat dit beeld mij docht. Vlagen tekst mij worden wieske, het kon griffen keef wat lucht. Clichés wou eens net broeken, ze bin al te vaak zijn. Ik zal de sfeer in het plaatsje doeken, alle dieren van deze jood snijden. Een oorke letten, ik ben weer thuis, zet gouden beelden op papier. Want ik ben goed in het vergeten, dus het mag nou eens binketier. Neem een glaske op de vrede, op alle dagen van het hier. Leer de tijden komen, bij alle koers voor elke dien. Tjoch, op het beste, op de Christ, op oud en ei. Leer de tijden komen,
mij alle goeds voor die en mij. Zocht even stroodruut, het wiet al aardig dik. Vol de reis weer even uit, de snie in jou mij skik. Inspiratie, taan liedje, soms in boeten door. Een beetje christig, nog een nietje van het witte boeten door. Neem een glaasje op de vrede, op alle dagen van het hier. Leer de tijden komen, mij alle goeds voor elke dier. Tjoch op het beste, op de Christ, op Ortenij. Leer de tijden komen, mij alle goeds voor die en mij. Neem een glaasje op de vrede, op alle dagen van het hier. Leer de tijden komen, mij alle goeds voor elke dier. Tjoch op het beste, op de Christ, op Ortenij. Leer de tijden komen, mij alle goeds voor die en mij. Voor die en mij, voor die en mij. Een van de mensen die nauw belutsen is bij dit Christ-project is Dirk Spek van de band Bacon and Bones. En hij zit nou bij mij. Hoi. Wat wie je die rol hierin? Nou, dat het gros van de bands die je spelen, die het nummer voor de Christ CD is bij mij in de studio opgenomen. Dus dat weer een heel mooi project. Zat waren een beetje bij belutsen. En hoe ging dat in de studio? Want we zien het zelfs nou al hier mooi op zo'n podium, maar mooi in het licht en al die doensers erbij. Nou ja, ik zou zeggen, keep je de Christ in Friesland, want daar staan ze al hier op. Maar het was heel gezellig in de studio. Het was een enorme ervaring en hartstikke leuk om alle muzikanten van Friesland zo toch de revue passeren te laten. En dat je de meesten hier weer treffen, dat is heel gezellig. Ja. Pietje, door is de jongeres van Bacon and Bones. Wat voor nummers zong je, Mjoen? Uw laatste Christi, ja. Ja, nou, ik heb wel vrij wat toegit, maar dat is eigenlijk wel vrij logisch natuurlijk. Hè? Ja, eigenlijk een beetje een triest nummer. En waarom een triest nummer? Dat maar eens Dirk vragen, want die had hem skreun. Nou Dirk, waarom is het triest? Ja, Christ, het is toch een beetje de tijd van bezinning. Het is natuurlijk een gezellige tijd, maar ja, voor sommige mensen is het een minder gezellige tijd. Toch een tijd van bezinning, dat toch bepaalde herinneringen naar boven komen. En een beetje uit die beleving en uit die emotie is het nummer ik skreun. Dus laatste Christi, ja. Diesem Jahr streben zu nah, bin unterwegs, nahe Freund die war, der Wind die alt, du Brot ist wie, ich fiel gegen Bottom
Christiëren. Wie is mijn nummer 1? Ik had alles aanbod, alles wist van mij. Lang op leefjes verschil, waar we in today. Die strijd gestolen het winnen, hoor je het vierige tekkie. Bij die graf lees ik het opschrift, kennen vallen in de witte sneeuw. Woorden, bin mijn woorden, ze kan die rijtje boten stier. Dus laatste Christiëren, wie is mijn nummer 1? Ik had alles aanbod, alles wist van mij. Lang op leefjes verschil, waar we in today. Lang op leefjes verschil, waar we in today. Muziek verbroedert hier in Poppodium Romein op Tweede Kriesdij. Het is duidelijk te zien, want hier achter mij binnen de heren van Juster Joen en Gunnar en Gerben aan het jammen. Ik praat even met de jongen van Juster Joen, Sjaak. Hoe gaat het, Sjaak? Wel goed, ja, hartstikke best. Waar gaat het nummer over? Het gaat over iemand die graag een witte Christ hebben wil. En het maar net komt en uiteindelijk wil, zeg maar. Dus daar gaat het nummer over. Het, had net het is net heel diepgaand, maar het lijkt wel lekker in het gehoor. Al jaren het verlangen om mijn welsleden te gaan. Al even op het onsterren eerste steen. Us beemstje in de zinnen, siljochtjes skinnen net. Dus weet ik maar wat keus niet het genderen. Want ik wil niet. Het is net wie. Al wat ik zoek is green, gas in de rij. Dat gaat het waar mijn Christ nog meer verslaan. De dagen tegen het juiste, ik harkje naar het warme jaar. Maar Piet versteert geen sneeuwvlok uit de loop. Het eten mij uw vrienden, de meesten al eerst ablie. Zelfs het Christpakket uitpakken, doch mij niet. Want ik wil niet. Het is net wie. Al wat ik zoek is green, gas in de rij. Dan gaat het waar mijn Christ nog meer verslaan. Dan op een zustermorgen ben ik wekker en genderen. Mijn weeskes uitkomen soort sneeuw. Jimmy Ruud, ja het is niet. En het wordt wie. Sneeuwvlakken op een ruit, voort ken ik erop uit. Het wordt dit hier een mooie witte Christ. Ja het is niet. En
wakken op eruit. Voor ken ik de op uit. Het wordt dit hier een mooie witte Christ. Ik zit weer in het café hier in Poppodium Romein en ik zit nu naast Marcel Smit uit Burgum. Marcel, waar kennen wij daarvan? Ja, dat is heel leuk uit Burgum. Ik kom oorspronkelijk uit de West-Train. En de West-Train stier vorig jaar in de Frieske Top 100. Dat is jongste nummer, de allermooiste BM. Dat gaat over een Kriesbeam. Ja, dat gaat door een Kriesbeam. Dat gaat een beetje over een jeugdtrauma, wil ik het net nemen. Maar ik kan me heel goed herinneren. Ik ben in mijn huis op een Kriesbeam best. En toen kwamen we tussen en zei ze me van... hoe kun je die BM nou meenemen? Dus toen ben ik en ik weer omgegaan. En toen dacht ik van, nou, dat is wel heel apart dus, dat zou belangrijk wijzen kan. Dat is de mooiste BM in de Hoersast. Het hier Sjogels ben hij uit. Het is voor haar een wichtige zaak. Haar ziektocht naar de mooiste Kriesbeam. Elk hier december is het weer raak. Je had bij alle thuiscentra West. Maar nergens een beam voelde hij het zin. Als het 100 bjemmen door de hond. Maar werkelijk alles is haar te meer. De allermooiste beer stiet altijd bij een oor. De greenste, de grootste, maar het mooiste jacht. De allermooiste beer stiet altijd bij een oor. Dit is de beer, dit geldt al zo lang en zacht. De dagen ernij weer op een paard. Door zocht ze hem eindelijk steen. In de tuin van de burgemeester. Wat een prachtige volle beer. Haar man beziek het haar nog te keer. Maar hij kreeg het haar net onverstand. Je had die beer maar in de hol. En de kettingzagen al in de hol. De allermooiste beer stie altijd bij een oor. De greenste, de grootste, maar het mooiste jacht. De allermooiste beer stie altijd bij een oor. Deze moest het worden, gels weer voor verkocht. Maar de Christ zit haar man go alleen. Want gels die zit in de cel. Je helle de allermooiste Kriesbeam. Van heel Friesland de allermooiste beer stie altijd bij een oor. De greenste, de grootste, maar het mooiste jacht. De allermooiste beer stie altijd bij een oor. Deze moest het worden, gels weer wordt verkocht. Wordt verkocht. Er zijn net volle bands in Friesland die een vrouwelijke drummer had. Nou, Joen is er een band die dat wel had. De band Skraal. Ze heet 10 en ze wordt op dit moment even opmaken. Wordt het al helemaal mooi? Dat hoop ik, ja. Het is al even een afwachtje. Ik zie het straks. Maar voor de rest wordt het al heel leuk, ja. Hier in de Romein. Wat we doen, het is hartstikke leuk om dit smijten meidjes aan. Wat voor noemen doe je? Ja, het is weer Christ. Van Skraal.
ja, op zich een heel leuk noemen. Echt een beetje de prototypes van Christ. Dat het werk Christ is en weer bij Aldi in de rij en zo. Op zich wel heel grappig. Oké, du bist vrouw en du bist drummer. Jij is nou heel vaak van, goh, een vrouw achter de drums, ken dat wel? Ja, ze denken al hier dat ik eerst de zangeres ben, dat ik net vertel wat ik doe. Want ik ben eigenlijk de enigste vrouw in de hele band, dus dat is natuurlijk ook wel bijzonder. Maar klopt, ja, dat vinden ze altijd best wel raar. Het is natuurlijk ook wel iets, ja, een beetje uitzonderlijk. Ze is natuurlijk wel meer, maar wel leuk, ja. Het huur er ook in de slieperij. Ik bied al die achteron in de rij. Je had buur moet weer van een vliering. De hele keet in de kriesversiering. Het is weer Christ. Een Christine waar het standaard praat. Net voor Peppe, een pracht kriiskaart. Een treierdang, een drege vrederij. Pinina, seizoene, skiederij. Het is weer Christ. Nu het beter dan een knal van karbeet. Verdomme dan en uit tiksel op zuur. Het joere bubbel, soliban, dat het maat. Jou mij maar bier en een grutbjart betaald. Een zegen naar hier. Christ. Skrale Christ. Als die nou afvraagt, waar ben toch die doenseressen en doensers heel dit in beeld? Nou, er zit iemand bij mij, dus die kan ik het mooi en vreden. Wie ben jij? Ik ben Coline. Je bent een van de danseressen, geloof ik, hè? Ja. Veel voor gerepeteerd? Ja, op zich wel. Volgens mij 8 weken, zoiets. Elke vrijdag, 3 uur. En waar gaat dit nou precies van uit? Zit je op school? Nou, ik zat op de jeugddansopleiding hier in Leeuwarden. Maar daar ben ik al 2 jaar van af. Maar Christine heeft mij gevraagd of ik mee wou doen met het projectje. Nou, en dat vind ik wel heel leuk. Dus. Waar kennen wij hem van? Nou, ja, eigenlijk van niet zo heel veel dingen. We hebben een paar liedjes ooit opgenomen, een paar Friestalige nummers. Wel eens mee op tv en radio geweest, maar verder niet echt bekend mee geworden. Wat had je hem zelfs met de Christ? Nou, ik niet zo heel veel. En toch een Christfest gemaakt? Ja, ach ja. Dat,
Maar ja, ik heb niet zoveel met de kerst. Ik vind het niet zo heel erg leuke periode. Waarom net? Nou, ik heb er niet zoveel mee. En hoe zit het met jou? Wat is het met Christ? Ik vind het wel leuk, wel gezellig met familie eten. Dus. Je hebt een Friestalig Christfestje, maar je praat het in mij nou Nederlands. Hoe zit dat? Nou, dat spreek ik liever. De muziek die klinkt wel goed in het Fries, dus daarom in het Fries muziek maken en in het Nederlands verder praten. De sneeuw valt elk, kom maar bij me lezen. Ik hoor wat lees, tjen die zitten. Ik houd van die, kom maar mij, mij. Zwalken, trouw de witte vrouw. De Christ bij mij de ster in het top. Pakken had weer wat te volle op. Maar wat drank in het lief, drinkt er net meer zo stief. Trouw de witte vrouw. Wie had ze Christ, maar als deze. Ik voel dat deze Christ voor eeuwig waren. En daar stond hier weer bij mij best. Dan komt er binnen mijn onkel Koos. Hij had een rede reindeer nose. Het weer net van een gal en gal, maar van een grote ijsbal bij de boeten in een witte vrouw. Ze wil blijven bij mij, want alles viel zo nij. In een witte vrouw. Oh ja, in een witte vrouw. Er zit hier een man naast me en die had een gewone naam, maar ik een bijnaam. En dat is Baba. En ik vraag me jou, waar komt dat bij? Dat komt uit Wergen. Dat komt bij het voetbal hier bij. Een aantal jaren geleden voetbalde ik bij VV Wergen. En iedereen in Wergen die houdt elkaar een bijnaam. En destijds voetbalde Babangida bij Ajax. Dus zaten die lieken wel wat aan mij. Toen werd Baba. En toen ik de muziek oppakte, dacht ik van, nou, waarom ben ik net Baba? Ik werk in mijn verstandelijke behandeling. En in deze periode van het jaar is nog altijd dat die mensen het wat moeilijk hebben met minderwaar, met geld en donkere dagen. Zo ben ik achter de pennenklom, in de pennenklom en dan zie ik zo depressie op papier staan. En ik mijn gitaar bijpak en ik denk, dit is hem. Je houdt van die mensen, die stralen haast het hele jaar. Maar als de donkere dagen komen, is het zo vier. Dan slacht haar een stemming heel wel om. En wordt alles wat ruikt weer hier in een krom. Feestdagen, binnendagen, werd zij niet mij kennen. De volle zijt, je koude kind toch in. Zij sluiten haar zelfs al van uw vrouw. Zij vielen haren samen 101 jaar. Depressie, het kotje zijn oer. Het keer is vanzelf, maar nou is het een hele tour. Depressie, het kotje is zeer. Hoe komen wij hieruit? Keer
voor stress en ellende. Ze zorgen niet meer zitten, het is één grote bende. Alles wat ze toch een keer verkeerd. En wat in daarvan zei, het jouwt heel nog net. De mannen wieken dagen binnen voor haar feest te lang. Ze plakken zelfs het jouwste achter het behang. Ze zorgen de zinnen net misschien. Maar verstop je haar zelfs achter de kantine. De presje, het dotje zijn oer. Het keer is vanzelf, maar nou is het een hele toer. De presje, het dotje zijn zeer. Hoe komen wij hieruit? Keer op keer. Soms zie je het mij en soms zie je het zin. Maar dan zie je de presje, die hakt je het in. Soms zie je het zin en soms zie je het mij. De ski in het zintje, speciaal voor mij. Soms zie je het mij en soms zie je het zin. Maar dan zie je de presje, die hakt je het in. Soms zie je het zin en soms zie je het mij. De ski in het zintje, speciaal voor mij. De presje, het kontje zijn oer. Het dier is vanzelf, maar nou is het een hele toer. De presje, het dochtje zo zeer. Hoe komen wij hieruit? Keer op keer. De presje, het kontje zijn oer. Het dier is vanzelf, maar nou is het een hele toer. De presje, het dochtje zo zeer. Hoe komen wij hieruit? Hoe komen wij hieruit? Keer op keer. Hey! Afke, gaan wij dezelfde kapper? Nee, maar dat liep het er wel op, hè? Nee, helaas. Want waar gaat dit hier zo mooi bij die in? Mijn collega, ik werk in een salon en in de Haarkema natuurlijk, dat weet iedereen, starig wordt. En in ieder geval, daar heb mijn collega het hierin. Ja. Nog even hoe die noemer, Lokkig Kriestfeest. Daar is de eer om het allerlaatste nummer van de Joen te doen. Waar gaat het door? Toen mijn partner, wat nou net mijn partner maar is, ja, dat vorigde hij eigenlijk een geweldige mooie Kriest en daar ga ik eigenlijk koesteren. Maar ik begreep dat dit hier dus net meer zei. Ja, dit hier net meer. Maar goed, dat hindert niet. Ik zit nog lekker thuis op een bank voor al die leuke Kriestfilms. Dus, alleenig of? Alleenig. Alleenig, heerlijk. Nee, ik vind je een probleem. Ik vind het wel fijn. Ja. Dan denk ik gelijk om Christ. Doe en ik together. Jij wil de storen bij wist. Gezellig mij me koor om de Christ bij hem heen. Werd het de witte Christ. Maar een lied biedt je zinnen. Lokkig Christ, feest al een keer. Ik wist je hebt een hele mooie Christ. Zonder verdriet. Lokkig Christ, feest al een keer. Hele familie bij elkaar. Christiet. En ik zocht naar de hemel daar. Het vriest en het snijdt. En de zin komt erbij. Ik viel die leefde. Maar mijn teken is bij daar. Ik krijg het wat van binnen. Het is de mooiste Christ voor mij. Lokkig Christfeest al een keer. Ik wist je hebt een hele mooie Christ. Zonder verdriet. Oh, lokkig Christfeest al een keer. Hele familie bij elkaar. Zongen die een koor. Ken het net. Vanaf dit sapje. Voor mijn liefde liefskeer. Zo moeilijk. Oh, kan het toch net wezen. Lokkig Christfeest al een keer. Oh,
again. Hele familie bij elkaar, ons jongen die de koor. Gelukkig Christfeest al again. Ik wens je een hele mooie Christ, ons zonder verdriet. Gelukkig Christfeest al again. Hele familie bij elkaar, jongen die de koor. Gelukkig Christfeest al again, yeah. All again, oh yeah. Oh, gelukkig Christfeest all again. Come on, oh yeah. Gelukkig Christfeest all again. Gelukkig Christfeest all again. Gelukkig Christfeest all again. En dit wie hem dan, Christ My Clipcar Plus. Ik wens je daar nog een hele noffelijke tweede Christdij. Een mooi uiteinde en alvast een prachtig 2011. Ontak hem hier. Hoi! Gelukkig Christfeest al again. Dus je een hele mooie Christ, oh, zonder verdriet.